dames en heren, over enkele minuten beleven we hier een historisch moment. Deze winkel gaat na 44 jaar sluiten. Ik heb hier 40 jaar gewerkt en nou de laatste 4 hier een beetje part-time, maar het is wel een heel bijzondere dag. Is het een emotioneel moment? Ja, het is heel, maar toch ook wel wat mooi. Ja, je bent nou wat op leeftijd en wat dat betreft, Pieter, je hebt het geweldig gewonnen en met je team. En ik hoop dat het voortzetten wordt en dan krijgt een fantastische mooie winkel. Fantastisch, klaar. Ja. Klaar hoor, hij is gesloten. Hij is gesloten. Een hele operatie dit. Ja, dit is echt heel bijzonder van zo'n laatste dag, zeg maar. En dat we afscheid moeten nemen van de oude winkel. Maar gelukkig gaan wij donderdag 19 november om 9 uur alweer open in de nieuwe winkel. Hier in de oude winkel zijn meer dan 50 mensen om de oude winkel leeg te halen. En in de nieuwe winkel zijn we wel 80 man bezig om de nieuwe winkel weer bij te vullen vanavond. Maar je ziet de betrokkenheid van alle mensen, de sportvereniging, de voetbalclub. Ze verbreken alle records. Als je ziet hoe snel die oude winkel al leeggehaald wordt. En zometeen gaan we door naar de nieuwe winkel. En dan zorgen we dat die nieuwe winkel 19 november om 9 uur de Picobello bijstaat. Leuk zo'n klusje. Ja, dit is hartstikke mooi hè. Dat was voetbalclub. Ik nog even onze sponsor helpen kennen. En daar is hier Us voor mij ik hartstikke dankbaar voor. Ik heb Rick ooit burger, ja. Ik heb hier zelfs 4 burger. Dus ja, dan is het helemaal weer leuk om hier weer om te werken. Ik heb hier gewerkt. Hier, dat vond ik langer nog. Ik heb niet mee. Ik ga toch nog even dat gevoel erom krijgen. We doen het met de voetbal en hartstikke gezellig. Nee, die krijg ik nog een bierke, dus ach ja. Ze moeten me gewoon een beetje helpen. Mijn hartstikke een letter en het is leeg hier. Ja, ja, dat gaat heel goed nou. Ja, absoluut. Maar wat ik? Wat nou hoor, dus dat gaat goed komen. Nou, je winkel even zoen? Jazeker. Ja, hij is prachtig. Laat u verrassen, ik vind het ook leuk om, maar het wordt echt fantastisch, zeg maar. Met het allernieuwste winkelconcept. Donderdag gaan we open om 9 uur, dan maken we er een groot feest van.